Schouten die haar tweede wedstrijd op rij wint. Gaat hij de wedstrijd winnen? Amsterdam. Ja, met overmacht. Schouten. Het is dit seizoen een eentonig beeld in het vrouwenmarathon schaatsen. Het peloton rijdt 80 rondjes en daarna komt Irene Schouten als eerste over de finish. Ze lijkt dit seizoen onverslaanbaar. Inderdaad, Irene is wel oppermachtig tot nu toe. Het is zeker nog wel leuk. Ik denk dat de top ook wel breed geworden is. Nou ja, wij hebben de taak om haar te verslaan, dus dat blijft wel een uitdaging. Er zijn heel veel dames die kans maken, want wie meedoet, die maakt kans op de winst natuurlijk. Het is wel zo, Irene is natuurlijk wel, die stijgt er nu echt wel bovenuit. In een eindsprint ga je het gewoon niet winnen van haar. Voor ons uitdaging om daar wat aan te doen. En dat moet dan gaan gebeuren tijdens de zesde wedstrijd om de KPN Marathon Cup in Alkmaar. Door het slechte weer wordt het een ware slijtageslag. Waarin uiteindelijk 9 vrouwen een ronde voorsprong weten te pakken op het peloton. Onder die 9, Irene Schouten. Die ook in Alkmaar weer iedereen achter zich laat in de sprint. Toch weer gelukt. Ja, het was echt een mooie koers. En ik merkte wel dat de ploegen meer het werk op mij lieten. Dat ik de gaten moest dichten. En dat had ik al snel door. Dus ik dacht, ik moet bij elke groep zijn als ik wil winnen. En dat lukte. En dus heeft de concurrentie weer het nakijken. Klopt, ja. Ze is momenteel gewoon echt heel goed. En ja, ik mis zelf nog wel wat. Ik ben al heel blij met hoe het vandaag ging. Dus ik kom weer een stapje dichterbij. En dan is het nu de volgende stap om het weer echt moeilijk te maken, zeg maar. Ja, want wat moeten jullie nou doen om haar een keertje te gaan verslaan? Ja, we moeten als peloton iets slimmer rijden, denk ik. En gewoon nog beter worden. Maar als het aan Schouten ligt, eindigt de overwinningsreeks voorlopig nog niet. De eerstvolgende is... volgende marathon is het NK, maar dan hoop ik niet dat het eindigt. Ik weet niet. Ik hoop nog even niet. Ik moet nog wel echt even goed genieten dat ik zoveel win. Want ik weet ook wel, dit blijft niet zo. Dus ik geniet er extra van.